Op voorhand had FC Zwolle nog een lietse kans om kampioen te worden. De beziekers beginnen dan echt beter, voetballen makkelijker en dit is Nasir Machi, mooi de eerste kans. Maar de oud-Cambuurspeler shit verloors. En Machi die wil graag wat snel laten zijn oude werkjouwer. Dit is een knappe actie en ik een goed schot, maar een prima redding van David Meul. De corner die erop volgt, die wordt naam terug Albert van der Haar. En dan de kopbal van Arne Slot en weer een goede redding van David Meul. Maar een doelpunt van FC Zwolle, dat kan ons net uitbluwen. En het komt terecht. Het is Machi, mooi paaskop. Sjoerd Ars, die is helemaal vrij en wipt de bal keurig oer David Meul heen. En dan is het 0-1. Maar Cambuur hoeft net langs in de achterstand om te zien. Via Turk en Guit komt de bal bij Bob Schepers. Die zoekt voor de goal, draait man en hij vindt Reza Goganiat. En die maakt het de 1-1. En het spul dat golft heen en weer in die fase. Want nu is het Zwolle weer in de onval. Van Polen, maar de combinatie met Machi. Waarom naar Van Polen? Vrij voor Meul op de peel. En dan in de rebound nog Machi. En daar komt Cambuur heel goed bij. Maar het schot dus van Polen op de peel. Maar in de tweede helft komt Zwolle vol weer op vastsprong. Schreurs wint het duel van Diaz. Het maai alle keer terug in. Op de achterlijn zocht Schreurs vrij voor de goal. Sjoerd Ars en die maakt het 1-2. Maar weer toont Cambuur veerkracht. Het is invaller Prent die een goede actie in hoes had. Vastzet op Mark de Vries en die gliedert de 2-2 achter Leon Terwielen, de keeper van FC Zwolle. En dan wil Cambuur meer en het gaat op jacht naar de vastsprong. Maar Reza, maar Diaz krekt voor Lons. En Sak gaat een mooie kans voor Cambuur voorbij. En dan zitten we in de blessuretijd als Zwolle nog een keer uitbreekt. Maar Yannick Wildschut, die is rapper als Martijn van der Laan. En Wildschut zit prachtig binnen. 3-2 voor Zwolle en dan liekt het oer voor Sportclub Cambuur. Maar nog verder in de blessuretijd. Nog één keer de onval. Turk, maar de bal op Prent. De rebound is voor de Vries. En dan is het toch nog 3-3. In de ultieme slotfase pakt Cambuur nog een punt.